Goedemorgen. Ik denk dat we deze maandagochtend gewoon gaan beginnen met loslaten. Loslaten met de dingen die ons constant niet meer dienen. Kijk, ik snap, er is jou onrecht aangedaan. Er zijn jou dingen aangedaan die je eigenlijk helemaal niet verdient. Maar die dingen zijn niet meer in dit huidig moment. Ze zijn niet op dit moment aanwezig. Waar zijn ze aanwezig? Ze zijn in het verleden aanwezig. Ga ik je nu een nieuwsflash geven? Het verleden bestaat niet! Sorry, ik moet even mijn stem verheffen, maar je zit de hele tijd in je hoofd. Het verleden en de toekomst speelt zich af in je hoofd. Het zijn herinneringen, het zijn fantasie. Het is allemaal in je hoofd, het is niet in het werkelijke leven. En je bent jezelf constant aan het beperken, omdat je de hele tijd in je kop zit, terug aan het denken over het verleden. Oh, wat ze me allemaal hebben aangedaan, dat was echt niet goed. Of je zit in je kop en dan ben je de hele tijd bezig met de toekomst. Oh, ik ben echt heel erg bang voor wat de toekomst allemaal gaat brengen. Komt het allemaal nog wel goed? Oké, allemaal leuk en aardig. Knap dat je het af en toe doet. Maar luister, als je de hele tijd bezig bent met wat nog komt, gaat of wat nog was, dan ben je niet bezig met wat is. En op dit moment gaat het leven voorbij. Ik weet niet hoe jij denkt dat dit werkt, maar denk je dat de tijd zegt van, oh jongens, wacht even, hij heeft de 8e mental breakdown deze week. Laten we de tijd even stopzetten. Zo werkt dat niet, hè? Als druk maken over je problemen de problemen zal oplossen, nou oké, dan zou ik zeggen, doe het. Maar je druk maken over problemen, dat is even effectief dat ik nu deze banaan probeer te eten door er boos naar te kijken. Het werkt niet. Alsjeblieft, ga uit je hoofd, ga in het leven. Het leven is niet makkelijk, het leven is niet eerlijk. En sommige dingen zijn zwaar. Maar je hebt die zware dingen gekregen omdat je het aan kan. Oké, en sorry voordat ik weer begin te schreeuwen. En sorry als ik je nu voor de kop stoot. Sorry dat ik hard binnenkom. Maar ik ga niet mee in jouw zwakte rol. Want jij zet jezelf veel zwakker neer dan dat je werkelijk bent. Elke keer zeg je tegen jezelf, het wordt me te veel. Elke keer zeg je tegen jezelf, dit kan ik niet aan. Maar nee, je bent er wel nog steeds. Al die dingen wat jou wil proberen te ruïneren. Ja, je kan wel zeggen, het heeft me geruïneerd, maar je bent er wel nog. Je zit toch hier? Sorry, ik ga niet met je meepraten. Als je zielig gevonden wil worden, dan moet je dat bij je zielige vrienden doen. Maar ik ga je gewoon zeggen hoe het is. Je bent veel machtiger, veel krachtiger dan je werkelijk denkt. En stop met jezelf naar beneden te praten. De wereld doet dat al voor je. Kan jij jezelf opliften? Dankjewel. Ik heb mijn stoute schoenen aan. Zie me hakken, zie me chappen, jongen, zie me gaan. Ik eet geen appel, ik eet geen kiwi, ik wil gaan met die. Ik wil gaan met die. Ik wil gaan met die banaan.